In Muntjesiel waar Pinkstermandje een barbecue drive-thru organiseren en prutte meesken win van de partij. Ja, er mocht ja niks. Dus moesten we moesten wat vinden. Er waren dingen mogelijk. En nou ja, dit is er een van. Dit is, er moet een beetje reuring en er moet een beetje leven in het dorp. En we hebben allemaal al weken hebben we thuis gezeten ons te vervelen. En wij natuurlijk ook. En de een die kon doorgaan met het werk en de ander die werkte thuis. Dus we hebben gedacht als stichting, jongens, even bij elkaar zitten. En dat zei ik ook al zaterdag, de mazen in de nieuwe regelgeving even zoeken. Wat kan er? En nou ja, daar is dit is eruit gekomen. En dat we dan weer terugkijken, nou, wie is nog vol? Ja. Het is het strandweer hier en drive-in, wat wil je dan meer? We zijn van alle gemakken voorzien hier in Muntjesiel. Dik voor elkaar. En we maken van de gelegenheid gebruik, hè, want het mag weer, hè. We mogen weer een rijdend terrasje pakken. Ja, een goed idee. Ja, dit is heel hartstikke leuk. Ik was hier vorige week al te voorproepen, dus ik heb de smaak al in de mond. Het is goed. En we werken allemaal met zoveel met familie. Mijn vrouw en mijn dochter zijn hier. De man van de bestelling die doet dat met zijn vrouw. En dus dan kunnen die mooi dicht bij elkaar staan. En nou goed, binnen heb je misschien ook al gezien. De minuutjes worden keurig in tasjes aan een hengeltje aangegeven. En ja, het is misschien lachwekkend, maar goed. We moeten er even aan voldoen. Ik dacht zo net ook, misschien is dit wel het eind van wat we nog allemaal beleefd hebben. Hè? Dat we ons volgende evenement, want we gaan natuurlijk nog veel meer doen hier in Munnekezijl, dat dat weer normaal kan. We hebben een mooie ploeg met enthousiaste barbecuers, grillers en aardappelbakkers. Dus van alle markten thuis. Ja, prachtig. Mooi evenement. En het wordt goed bezocht. Het wordt hartstikke mooi bezocht. We hebben wat entertainment in de file. We hebben een puzzeltje in de file. Nou, best.